Startende ondernemingen in Kokseheere konden onlangs in de digitale tijdingen lezen dat ze op de dienst lokale economie een digitaal starterspakket kunnen komen krijgen of ophalen. Ze zijn dan ook welkom met al hun vragen en kunnen zich ter plaatse inschrijven voor de nieuwsbrief en voor de WhatsApp-groep. Deze laatste is volgens mij een zeer interessante tool om snelle up-to-date info door te geven, zoals ook zou kunnen bij bijvoorbeeld wegenwerken zoals we hier vandaag al wel wat hebben over gehoord. De hierboven vermelde initiatieven zijn super en zeker voor degenen die zelf actief bezig zijn met communicatie. Maar nog wel wat ondernemers en misschien niet zozeer bij de jonge starters, maar bij degenen die reeds al tientallen jaren actief zijn, vinden ze deze info niet altijd gemakkelijk terug en dat frustreert hen nog niet matig. De info hierboven was dus alleen deze keer terug te vinden via de digitale tijdingen en niet via de papieren versie. Eventueel nog een keer vermelden in een papieren versie. Mijn vraag is dan ook, juist zoals bij alle nieuwe inwoners van Kokseheere die een ontbijt worden aangeboden en op die manier ook een rondleiding kunnen krijgen bij alle nuttige gemeentelijke diensten, andere nieuwe inwoners leren kennen en ze ook info kunnen uitwisselen die vaak achteraf het nuttigst blijkt te zijn, zou het dus voor alle startende ondernemers ook interessant kunnen zijn om bijvoorbeeld door de dienst lokale economie uitgenodigd te worden voor ook een ontbijtvergadering, eventueel één per trimester, en waar dan ook alle andere ondernemers die met vragen zitten ook mee aan kunnen deelnemen. De toeristische dienst kan dan eventueel zijn programma voorstellen en andere relevante nuttige gemeentediensten voor de lokale handelaar kunnen ook eens passeren. Dit kan mee georganiseerd worden samen met de Raad voor Lokale Economie. Het was, dacht ik, toch de bedoeling met het veranderen van de structuur van de raden, uitgelegd tijdens de pandemie met een Zoom of Teams vergadering, het principe van burgerparticipatie hierin meer toe te passen. Dicht bij de burgers en dus ook dicht bij zijn lokale economie. Ja, bedankt. Dat is goed nieuws dat we met een paar vernieuwende initiatieven starten. Ik denk dat onze lokale handel blij gaat zijn om daaraan mee te werken. En ik denk dat het voor iedereen aangenaam is om elkaar dan een keer te zien, om ook wat ideeën uit te wisselen. De corona heeft ons allemaal een beetje apart gemaakt en apart gezet. En ik denk dat iedereen verlangt om samen te kunnen werken. En dat is een goed idee.